Welkom dames en heren. This is the energy vibration lezing voor de Waterman mensen voor de laatste kwartaal voor de year 2020. Ik moet best wel zeggen. Bedankt voor de positive alignment of my energies. Niet vergeten om te bekijken de rest van je lezing. Er zijn nieuwe, er zijn de weeklies. Nou, we bekijken de maanden van de laatste 3 maanden, oktober, november en december. In oktober, it's a fluid energy. November, it is lucht, it is good. December is ook goed voor jullie. Als we bekijken de energies dat komt op, ik zie de situation waar we kijken de maand eerst en dan de overall energy. In de maand van oktober, some sort of a karmatic situatie komt van de verleden, wanneer jullie komen achter some sort of a false plan and deceptiveness that was creëerd. And je gaat even nou realiseren how fault mensen zijn en how deceptive mensen zijn. En this is best wel voor sommige van jullie dat je komt achter hoe mensen zijn in elkaar. En je wordt emotion, maar je gaat even die emotional achter jou zetten en dan ga je even forward gaan. Dus is some sort of a jaloezie van een relatie. Iemand was zeer jealous over u en je partner en have created a heel veel falseheid in your world en dat is de reden waarom. Ik ken een kind of je partners kinderen hebben gelogen en create some sort of a falseheid and deceptiveness en het komt nou boven water. Some sort of a break krijgen jullie eind van oktober. Misschien het is een eind of je contract of een eind of een relatie of wat. Maar ik zie dat het is oké. Vanwege doordat als je bekijkt de maand van november krijg je een nieuwe start en je lopen en later even iets achter. Je laat some leugens en deceptiveness achter jou en je gaat even vooruit. Dus transition en loss komt in voor jullie in de maand van november, maar je gaat daar overlag en het zal een relatie dat is tot een eind gekomen. Ik zie some sort of a inzicht is hier op een issue en een situatie, some sort of a emotional situatie dat wordt gespeeld. En je staat stevig in je schoenen tegen je partner of some sort of a falseheid. Wat een man heeft gedaan, misschien is je lover, misschien is je ex of zo. En nu komt je achter om te weten wat precies is gebeurd. December is een good balance maand. Het is die energy van je zus energy. En whatever onterecht dat is gebeurd, however this onterecht is boven water gekomen, zie je best wel dat balance komt binnen. Want het is zoiets als iemand komt binnen om even balance in your world te brengen. En dit is best wel goed. Some sort of a help komt. Sommige van jullie gaat even kiezen een weekend of voor de kerst weg te gaan. Vanwege doordat je moet even jezelf even bijkomen, zeg maar zo. En even een nieuw plan opzetten. Als je wil een auto gaan kopen in december, je krijgt de geld om jou te helpen een nieuwe auto of een nieuwe stad te geven. Ik zie vooruitgaan voor de nieuwe jaar voor jullie, dus dit is best wel positief. Some sort of emotional situatie dat sommige van jullie hebben. Het is nou over, maar ik zie sommige van jullie vrouwen hebben zwaar emotional problemen. En het heeft mee te maken met de kreef. Als je was in een relatie met de kreef. Of iemand is overlijden en jullie zitten nog steeds. Jullie zitten nog steeds daar om te verwerken. Oké, dus ik zie heel veel van jullie oude dames. En ja, het is de maand van kerst. Dus dat soort van situatie kan best wel gebeuren. Ik zie dat sommige van jullie oude dames krijgen soms soort informatie.
dat creëer verdrietig voor. En de verdrietig komt voor oude dames en dames dat je relatie of je hebt geen partner, oké? Of je krijgt om te horen in december dat je huwelijk is nou behind dog en je scheiding is nou over en je huwelijk is nou behind dog. So, daar gaat sommigen van jullie vinden dat je hebt verdriet. Verdriet dat dit is gebeurd. Verdriet omdat dit was niet wat je was... je had gehoopt voor je leven. Dat soort van situatie waar je komt op met some soort van verdriet dat komt op in je world. It is a period waarin relatie gaan stuk gaan of huwelijk is over of contract is over. Some sort of loss dat je gaat krijgen, maar is oké. Dit is best wel goed. Soms moet je iets loslaten om iets beters binnen te komen. En ik zie dat is gewoon een tijd dat je krijgt mee te maken met some soort of een les in je leven. En dat is best wel goed vanwege doordat je gaat even realiseren, dit moet ik best wel loslaten. En het heeft mee te maken met huwelijke relatie, dat soort van situatie. Nou, ik could een situatie met de vader of een situatie met een oom of zo waar there was some sort of a disorganized, ik could een broer, een situatie met een broer of oom of zo. Nou, als we bekijken, jullie krijgen een nieuwe start, jullie gaan weglopen, jullie laat een tweeling of een visperson, omdat je komt achter some sort of a deceptive play voor een tweeling en een visperson. En dat creëert heel veel emotional issues voor jullie en jullie gaan weglopen daarvan. En het is beter vanwege doordat je krijgt best wel help, oké? Omdat mens gaat even zien dat is door jaloezie en haat en jaloezie dat een situatie was creëerd. De raad van fortune brengt some sort of informatie dat je was niet van op de hoogte over en je hebt mee te maken met de crave person. Deze komt op als een crave vrouw en some leugens en deceptiveness. Dus de person is have gecreëerd some sort of a leugens en deceptiveness en this is best wel goed. Justice is here en ik zie sommige van jullie, het is een soort of a balance naar je achtergekomen, some sort of a leugens, dat je was niet van op de hoogte. En is zoiets als het komt even op in je leven om jou te realiseren wie en wat is gespeeld. En is zoiets als karma moet worden gecleared. En zo komt het op. Nou, het is een tijd waar jullie gaat echt issues komt op met vorige relaties, oké? Issues komt op over je kind. Issues komt op over toen je kinderen was of je jeugd en dat soort dingen komt van de verleden terug, oké? Some sort of an issue wat ik zie dat sommige van jullie gaat even some sort of a ruzie. Ik zie de masculine energy, dat is ruzie met de masculine mensen. Ik ken vader en zoon, vader en je broer. Dat soort van situatie, same-sex relatie en dat soort van ding. Dat gaat even opkomen en je gaat even zien hoe false certain situatie is en hoe false mensen create some sort of a falseheid in your world, waar je gaat even nou realiseren hoe dat je kan en je gaat echt beter dingen verwerken in het leven vanwege doordat je realiseert dat mens is niet altijd goed bezig, oké? Mens is niet altijd goed bezig en je gaat het even zien en realiseren hoe de mens hebben gecreëerd heel veel issues. Wat sommige van jullie is zoiets als echt. Weet je waarom? Vanwege doordat ja, het is dat je hebt geluk of je hebt geen geluk. However, het is gespeeld. Het is dat je hebt geluk of je hebt geen geluk. En this is a sort of a transition period dat komt op. Dat jullie gaat even really creëren en zien
hoe de mens staat in elkaar. En hoe u ga jezelf even hier een soort van bescherming voor jezelf even op gaan krijgen. Om de mensenheid een beetje leren kennen. Oké? Omdat maakt niet uit hoe oud je bent. Je leert nog steeds wie mensen zijn. En het maakt niet uit de kleur van de mensen, waar ze vandaan kwam. Iedereen heeft die hetzelfde verwachting te zeggen. Oké? Nou, dames en heren, ik moet best wel zeggen, ik wens jullie een zeer positief, krachtig alignment van energy. Namaste, tot de volgende keer.